Jacob, is hij ook dood? Hij is dood. Waarom? Waarom is hij ook dood? Ja, yo kijkers, welkom bij een nieuwe video hier op het Wie is de Mol 2018 kanaal. En vandaag gaan we het hebben over aflevering 2 van de Mol. En deze aflevering is natuurlijk weer terug te bekijken. Het linkje daarvan staat in de beschrijving van deze video. En in deze aflevering zagen we ook eindelijk wat er gebeurde met Joke. En dat vroeg ik natuurlijk vorige week ook aan jullie. En jullie zeiden ze krijgen waarschijnlijk macht bij een opdracht. En dat was natuurlijk ook wel zo. 61% stemde hiervoor. En ze kon natuurlijk ook pasvragen verdienen. En hier stemde 6% voor. Ook dat antwoord bleek dus te kloppen. Maar ja, helaas kreeg ze het niet voor elkaar om deze pasvragen ook te verzilveren. En zo was iedereen dus weer gelijk bij de executie. En zo zagen we dat Shani wel een hele gezellige en leuke kandidaat eigenlijk afviel en dus niet de mol bleek te zijn. We gaan de aflevering terug bekijken, dat doen we in het 1 minuutje. De tweede aflevering van de mol, Joke vlucht weg van de groep en raakt op hol. Pasvragen zijn wat Joke hebben wil, de groep gaat echter voor pasvragen verspil. Door blinde paniek wordt Joke doodgeschoten, van deze groep heeft echter alleen de mol het meest genoten. Dan door met twee opdrachten tegelijkertijd. Als mollen door de stad heen gaan Jeffrey en Katrien, terwijl de rest van de groep hun sportiviteit laat zien. Baseballen worden geslagen, Steve en Shani beantwoorden vragen. Dan aan het einde van de dag is het de groep die het flikt, de pot heeft inmiddels de 10.000 euro aangetikt. Dan is het tijd voor de test en executie met veel groene schermen. Maar naar groen komt toch echt rood voor Shani? Ik zie Shani, nee, die is al naar huis. Gaan we dan kijken naar de hintentheorieën die jullie zijn opgevallen deze week. En de eerste is gelijk een hele sterke en ja, misschien kunnen we hier al niet eens meer omheen zelfs. Het is namelijk die van Maximo. De mol is al ontrafeld, Jeffrey is de mol en dit is waarom. Nou, en dan heeft hij dus allemaal punten opgenoemd. Zoals bijvoorbeeld, er staat I Don't Like Mondays in de playlist. En ja, dat kon natuurlijk heel goed slaan omdat het dit keer op een zondag wordt uitgezonden en niet meer op een maandag. Slechte gewoonte staat bij in zijn profiel natuurlijk van Jeffrey staat blijven plakken als het plezant is. Nou, de mol blijft aan het einde van het programma. De reclame voor het programma werd al in een aantal andere Belgische programma's te zien. Zoals Jonas, Jerome en Jeremy. Dat zijn allemaal programma's in ieder geval. En als je die dingen dan bij elkaar plakt, dan krijg je in ieder geval Jeffrey te zien. Dan is nog in de eerste aflevering vorige week Hit the Road Jack te zien. En dat kan natuurlijk heel goed slaan omdat Jeffrey buschauffeur is. En ook de overgebleven letters van de vorige aflevering, Rad, kunnen namelijk heel erg goed slaan op de supportersclub van Beerschot. En die noemen zichzelf dan blijkbaar Ratten. Dat wist ik zelf ook niet. En dan heb je nog de slagzin Heb je mij gemist? En dat kan natuurlijk heel goed slaan op Jeffrey, want hij is buschauffeur. En ja, dan kun je de bus wel eens missen. Ja, dit zijn gewoon 6 hele sterke punten die dus kunnen slaan op Jeffrey als mol. Maar ja, niets is wat het lijkt, dat hebben we ook in het Nederlands seizoen wel gemerkt. Dan een anti-molle actie die mij opgevallen is in ieder geval, namelijk van Pieter. Want Pieter krijgt het namelijk voor elkaar om bij de baseballopdracht een home run te lopen. Dit gaat de mol natuurlijk nooit doen, want er kwam er gelijk 300 euro in de pot. En dan Jeffrey en Katrien, want die laten zich namelijk verblinden en zijn op dat moment zo blind als een mol. En dit kan natuurlijk een hele leuke verwijzing zijn naar echt het beestje de mol natuurlijk, die ook best wel blind is. En dat de kandidaten van de Vlaamse seizoen de mol toch wel wat fanatieker zijn dan de Nederlandse, dat blijkt toch wel weer. Want ja, in deze aflevering hadden ze opeens dus ruzie met Joker. Beloofd dat je niet eens kiet. Ik ben overeengekomen. En je belooft dat je niet eens kiet. Deze is dom geweest. Dom. Gewoon dom. Ja, Tanny. Ja, dan hoop ik niet dat we met z'n allen in een tunnelvisie belanden. Maar ook deze hint gaat over Jeffrey. Want deze heb ik namelijk van Karijn binnengekregen. En hier is namelijk een M te zien. Als je twee ezeltjes van het shirt van Jeffrey bekijkt. Dan een hint naar Steve, want bij de vragen wordt op een gegeven moment de vraag gesteld: hoeveel tanden heeft een kindergebit? En Steve weet hier het antwoord niet op, terwijl het antwoord 20 moet zijn. Best wel gek natuurlijk, want Steve is arts. Mol kunnen vormen. En dan moeten we het nog eventjes over Pascal hebben, want doet ze nou expres zo dom of
ja, is het gewoon gespeeld. Want bij de eerste aflevering, vorige week in ieder geval, was het zo bij de Wie Ben Ik opdracht, dat het heel lang duurde voordat ze op Pamela Anderson uitkwam. En deze aflevering staat ze op een gegeven moment bij het baseballveld en gaat ze aan de andere kant van de kist staan waar de ballen liggen. En op een gegeven moment moet ze natuurlijk naar het andere honk toe rennen. En het zou het veel makkelijker zijn als je al zo'n kort mogelijke afstand hoeft te rennen en dus aan de andere kant van de kist alvast plaatsneemt. Maar dit doet zij namelijk niet. Pascal, ik kan nog door, hè? Pascal! Pascal staat aan de andere kant van het bak. Nee, trek ernaar. Je moet loeren! Pascal, hij loopt er zoals twee! Pascal, andere kant! Aan die kant van het bak staan wij makkelijk naar de volgende kant lopen. En dan de laatste hint, die gaat over Bahadur. Hij is namelijk degene die de meeste ballen verkeerd slaat en daardoor ook het meeste opvalt. Maar ja, of dit nou juist slim is om te doen of juist niet. Wil je nou ook zelf reageren op de hints en theorieën of heb je zelf een hint en theorie gezien? Dat kan natuurlijk. Laat het weten door eventjes een reactie te plaatsen onder deze video. Maar je kunt me ook op social media benaderen, namelijk via mijn Twitter en via mijn Instagram account. Wie is de mol? _Guido. Dan gaan we nu kijken naar wie jullie het meest verdenken op dit moment. Op dit moment wordt het meest verdacht door jullie met 32%. Ja, hoe kan dat ook anders? Jeffrey natuurlijk. Gevolgd door Lloyd met 15%. En tot slot Bahadur met 12%. En ja, door de home run van Pieter is hij op dit moment het minst verdacht. Volgende week gaan we rijden in snelle auto's. Worden piñatas kapot geslagen en weet de mol al wie de afvaller is? Maar dat allemaal volgende week. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je hem leuk? Doe dan een duimpje omhoog en abonneer natuurlijk op dit kanaal. En graag tot de volgende video.